Vandaag zijn we op de kermis van FC Peperbussen in Sint-Kruis. Het hele dorp loopt uit voor het feest van het jaar. Wij gaan uitzoeken hoe ze dit weekend hun dorp op de kaart zetten. Patrick Bussen bij me. Patrick, je bent de voorzitter van heel deze organisatie, Kermis van de Peperbussen. Wat maakt die nou zo speciaal hier in Sint-Kruis? Of zeg ik iets anders? Sint-Kruis? Sint-Kruis, hè? Het is Sint-Kruis. Ja, wat maakt het speciaal? Klein dorpje dat toch een kermis in stand houdt. We zijn ermee begonnen toen FC Peperbussen 25 jaar bestond. En nu zijn we 51 jaar verder. Of nu bestaan we 51 jaar. En we doen het nog steeds. Met een kleine groep mensen proberen we dit op de grond te zetten en dat lukt nog steeds. Het dorp bedoel ik niet iets van 317 inwoners. Dat is toch wel heel bijzonder dat jullie zoiets kunnen organiseren met heel die groep. Ja, klopt. Vroeger hadden we twee verenigingen eigenlijk. De dorpsgemeenschap en de Peperbussen. De dorpsgemeenschap was een beetje meer vanuit de gemeente, welzijn. En Peperbussen meer vanuit een ploegje gegroeid. Jonge mensen die iets leuks wouden doen voor de jeugd. En denk ik toch 20 jaar geleden hebben we besloten om die twee verenigingen bij elkaar te voegen. En zodoende hebben we eigenlijk een hele grote spreiding van jong en oud in ons bestuur. Ik ben de oudste en de jongste is 20. Dus ja, een beetje van alle lagen zijn vertegenwoordigd. En op die manier voel je toch beter wat er speelt. En ja, kunnen we dit toch... Het is de 20ste keer dan of meer? Het is de 26e keer. Ja. Jullie vermaken jullie eigen hier? Ja, prima. Dat gaat gelukkig goed. Ja. En ze smaken nog? Heerlijk. Ja, ik heb net iets gegeten wat behoorlijk heet was. Dus dan moet je blussen. Even een klein beetje blussen, dat hoort erbij. Hè? Ja. En meneer, u hebt ook naar uw zin? Ja, prima. Heerlijk. U bent van hier? Ik ben niet van Sint-Kruis, maar wel van Aardenburg. Dus dat is op de fiets er maar in 1 keer. Dat is vlakbij, hè? En we zijn van gewend om naar hier te komen, dus graag. Al meer geweest hier? Ja, jarenlang. Al jarenlang. Ja. U hebt wel iets met Sint-Kruis, of hoe zeg ik dat? Sint-Kruis? Sint-Kruis, zeg je. En wat is er dan anders als voorgaande jaren? Ja, anders. Het is... Wel, dezelfde dingen blijven er nog in zitten. Net als die trekkertjes die hier staan, die blijven erin. En je probeert toch steeds wel wat nieuws. Over het algemeen is niet zo heel veel veranderd eigenlijk. Nee. Want ik begrijp dat jullie vrijdag begonnen zijn met de barbecue. Hoeveel mensen waren er aanwezig? Vrijdag hadden we 235 man op de barbecue. Dus als je nou weet dat je maar 300 en zoveel inwoners hebt, is best wel goed. Dat is bijna heel dorp en de rest die was aan het tappen. Nou, dat is bijna heel dorp inderdaad, dus dat mag je eigenlijk niet verder vertellen. Want het dievenhulde dat te worden komt, dan volgend jaar hebben we prijs. Maar er is niemand thuis. En gisteren hadden jullie ook een heel gevuld programma, want dan was het volleybal en... Ja, gisteren hadden we moddervolleybal. Dus graven we putten, doen we water in en een beetje bloemaarden erin. En dan heb je wel best wel een mooie cocktail om in te volleyballen. En dan gisteravond hadden we een bal met een paar DJ's en goed, ook best wel gezellig en leuk dus. Maar het is een hecht dorp, bijna iedereen kent iedereen. En het programma van vandaag, wat is dat dan?
Het programma van vandaag is, we zijn begonnen vanmorgen met een ecumenische viering. Daar was er ook al denk ik een 200 man aanwezig. En dan net hebben we de trek achter de rug, de trap trek achter de rug. Dat is er ook al heel lang. En nu hebben we een zwoele zondagmiddag en dat klopt ook wel, na het weer. En ja, een paar artiesten die hier optreden en een barretje en een hapje en een drankje dus. Een lekkere cocktail of Een mocktail. zonder alcohol? Ja, absoluut. En hoe heet die? Ik durf het niet te zeggen. De mandarijn. De mandarijn. Oké, nou smakelijk. Ja, dankjewel. Dames, wat gaan we drinken? Een Paloma. Paloma. Ja. Cocktail. Cocktail. Jullie hebben het zware werk. Ja, zeker weten. Lekker met een warme weer, wat verfrissends. Wat zit erin? Pompelmoes. Een beetje opgelet. Ja, een klein beetje. Nou, kun je thuis gaan mixen. Smakelijk. Ik heb zand in mijn zakken en wind in mijn haar. De hoop die ik had, hangt goed aan elkaar. Ik moet bergen verzetten, mijn jas is er zwaar van. U bent al aan het smeren? Ja hoor. Dat is belangrijk, hè? Zeker. En vind je het leuk hier? Zeg maar ja. Zonder zorgen en zonder regen, de schone zomer hier kan zijn. We waren bijna en vergeten hoe warm weiland wel kan zijn. Opene vensters en opene ogen, schone zomer hier. Dit kennen jullie? Ik hou van u, ik hou van u, ik hou van u. Heel mooi, dankjewel. Ja, ik hou van u, ik hou van u, ik hou van u. Geef me een kus, geef me een kus, geef me een kus en vlug voor de laatste kus. Geef me een kus, geef me een kus, geef me een kus en vlug voor de laatste kus. Er komen ook veel mensen van buiten het dorp, begrijp ik. Ja, er komen best wel mensen van buiten het dorp. Ook van andere, uit Ede was er hier gisteren een hele ploeg. Vanuit Aardenburg komen er dan altijd wel wat. Dus ja. Maar goed, ja, die mensen die organiseren ook weer een kermis. En daar gaan wij ook weer heel graag naartoe. Dus ja, we zien elkaar toch weer allemaal en dan plak je weer eens bij. En ja, dat is best wel leuk. Ik hou van u, ik hou van u, ik hou van u. Geef mij een kus. Dankjewel. Het feestweekend, de kermis van FC Peperbussen, zit er bijna op. Eén ding is zeker, ze weten hier heel goed hoe ze in een klein dorp een groot feest kunnen bouwen. De saamhorigheid is groot en dat maakt Sint Cruus zo bijzonder.